Goedendag mensen, mijn naam is Frans van Iersel en in deze korte instructievideo ga ik je uitleggen hoe je de Pestinext vliegenzak kunt gebruiken. Om te beginnen gaan we de vliegenzak eerst openmaken. Hier zit een stippellijntje en daar rondomheen knippen we met de schaar een opening. Prik het er eenvoudig in en dan kun je hem eigenlijk heel gemakkelijk er langs knippen. Zo. Rondjes eraf geknipt. Je haalt de plastic invliegopening eruit. En je ziet, er zit behoorlijk wat lokstof in. Dus dat is voor de extra goede werking. Er zit een ophangbeugel bij gesloten. Daar kun je hem vast aanhangen. Nou, ik heb in het gietertje wat lauw warm water zitten. En dat gieten we dan boven in de opening. En we gieten dit tot aan de groene rand. Het lokmiddel zit in een oplosbaar plastic. Dat lost binnen een paar minuutjes lost dat op en komt het lokmiddel in het water. En voor de beste effectiviteit dient de vliegenzak ongeveer een dag te hangen. Voordat hij echt zijn werk gaat doen. Zo, nu zit er ruim voldoende water in. En dan hang je de vliegenzak op een plek, ergens in de tuin, bij de stallen of waar dan ook. En ik heb hier een vliegenzak die nu 3 dagen hangt. En je moet eens kijken wat er al in zit aan vliegen. Pestinext vliegenzak, inclusief ophangbeugel, lokmiddel zit erin. Ze zijn dus kant-en-klaar voor gebruik en heel eenvoudig zoals u ziet. Ik zou zeggen, vang veel vliegen. Dank je en tot kijk. Dag, dag.